Oké, zullen we weer kijken naar deze video. Ik ben Kenzie en vandaag gaan we squishies eten. Ik ga eigenlijk beginnen met de sugars. Oké, deze. Dit was een capybara. Straf. Jammer. Oké, nu gaan we door naar de volgende. Ik heb deze sugar texture nog. Het voelt zo lekker. We hebben deze. Deze is ook nog een sugar texture, zeg maar dezelfde, alleen kijken. Echt mooi glitter dit. Zo is het ook bij die andere. Oké, we gaan door naar de tabascoesjes. Ik heb deze. Deze potjes heb ik al afgehaald. Deze is niet echt heel erg fijn. Ik vind deze witte ook heel fijn. Want deze was roze, blauw. En deze had zeg maar 2 andere kleuren. Maar ik denk ik heb nou een paar klikjes. Dus hier ga ik even. Ik heb deze. Deze. Heel cute. Deze heb ik. Ik weet niet of het je opgevallen is, maar als ik deze... Oepsie. Als ik deze doe... Dit is zo'n... ook zo'n klikkie. Dan heb ik dit allemaal. Deze. En dan deze. 3 rijtjes. Dan heb ik nog deze. En ik heb... Oh ja, deze heb ik natuurlijk al laten zien. Kijk hè. En deze 2 horen dan bij elkaar. Oké, we gaan even door naar het volgende. Mochis. Ik heb zoveel mochis. Oké. Laten we beginnen met een paar Minnie en Mickey Mouse. Ik heb zo ook een Stitch en Angel, maar ja. Ik heb deze Simba gevonden. Squish. Deze sticky wel een beetje dino. Deze penguin, het was. Dit beertje. En dit, ik weet niet echt precies wat dit is. Het is ook niet echt zacht. Nee. En ik heb nog deze. Dan heb je deze gezichtje. Oké. Oh ja. Ik had deze tabels al gedaan. Ik heb dit. Dit regenboog. Ja, stretchy ding. Ja, echt squishy, maar gewoon ja. Poppet. Ja. Ik heb nog één. Ik heb nog een poppet. Dus de klavertje 4. Alleen niet een echte. En hij is oranje. Oké, we hebben ook nog deze. Moeilijk. Soms gaat deze makkelijk, maar soms gaat deze ook heel erg moeilijk. Oké, het is echt leuk om met al deze te fidgeten. Ik heb dit. Kijk maar, je kan dit zeg maar trekken en dan kan je hem goed bewegen. Je hebt ook nog deze en zo en dan dit. Ik weet niet of ik de sugar texture zou hebben laten zien. Als het goed is, wel denk ik. Ik weet niet. Meer. We hebben deze. Dumpling. Een mini. Nog deze grote. Ik dacht heel even dat ik hem had gepopt hoor. Ik dacht dat ik nog niet de sugar textures heb laten zien. Alsnog, ze zijn zo leuk om mee te spelen. Echt waar. Maar als je ze een keer gewoon in warm water laat soken, dan voelen ze zo lekker zacht. De klik zet ik wel laten zien, dat weet ik zeker. Beertje. Het is niet echt sticky, maar ook weer wel. Ik heb dit visje.
Dat een keer in een mystery bag. Niet echt per se. Deze Stitch. Dat is echt schattig. Oké. Nu gaan we naar hetgene. Nou, ik ga nog. Dit ga ik nog laten zien. Nu kunnen jullie het niet goed zien. Wacht, ik ga deze. Deze moet ik niet te hard in knijpen, want dan maak ik het niet kapot. Als je wil weten waar ik nu ben. Ik ben op mijn kamer. Dus ja. En ik heb deze nog. Ook wel lekker. Oké. Deze. Dit is wat ik net liet zien. Maar heel snel weer weghalen. Oké, deze voelt echt lekker. Het is ook echt snel. En hij is sticky. Hij is gewoon sticky. Heel erg lekker. En ik heb nog een mega bij. Wee. Oké, dat was het. Tot de volgende keer. Doei!